welcome. Let the everything in the hand. No, we can't school math. Goeiemorgen, ga je met jou? Hoi, lang heb je Gezien? Hoi, ga je met jou weer lang gezien. Ja, ik is Ciara. Hallo, hallo Jackie. Zijn we hier? Ik maak schoon. Oké. Maar je gaat nog gaan, hè? Ja. Je wil chocolade, dus Hoe is het hier? ik ga maar nou om. Ik ga nog maar het slapen. Ja, dat kan. Ik doe mas een dag anders. Ik moet voor Gigi dan wees. Pampana! Zo, kijk zo. Waarom is die dan verkoop? Amerika. Omgaan. Oké. Ik moet naar denken, alleen. Wat is zo bedoeld? Goed nee. Hij, Alexander, dat toch al zo bedoeld, ja. Wat? Dat is zo bedoeld. Silver.